Je beste maatje op vier poten verliezen. Hondenbaasjes en butlers van katten zijn vaak dagen uit het veld geslagen, waar hun omgeving niet veel van begrijpt. Het onbegrip heeft schrijfster en journalist uit Rotterdam, Antoinette Schulderman, geïnspireerd tot het schrijven van een boek na het verlies van haar eigen tackle, Bubbles. En ik daar ontzettend veel verdriet van had en merkte dat heel veel mensen dat niet begrepen. Mensen zeiden dan dus letterlijk, dan neem het toch gewoon een nieuwe. Alsof het dus een oud bankstel was wat je zo even vervangt zonder dat... Bubbles is maar 8 jaar geworden, maar je hebt er een heel leven mee gedeeld. Dus dat is een enorm gemis en heel veel mensen begrepen dat niet. En ik merkte ook dat de behoefte was om dat taboe op rouw op een dier te doorbreken. En ik besloot daar het voortouw in te nemen. Antoinette Schulderman signeert bij een dierenwinkel in Rotterdam-Alexander. En haar boek Dan neem je toch gewoon een nieuwe is heel herkenbaar voor vele andere honden- en kattenbaasjes. Ik heb al van 4 huisdieren afscheid moeten nemen. Dat is echt een dooddoener als mensen dan zeggen, ja, dan neem je toch gewoon een nieuwe. En uiteindelijk neem je dan ook een andere. Alleen ja, het vervangt natuurlijk nooit hetgene waar je even van afscheid van hebt moeten nemen. Iedereen heeft weer zijn eigen karakter en zijn eigen eigenaardigheden en leuke karaktertrekken. Dus ja, je begint iedere keer wel opnieuw. Maar ja, je kan niet de ene met de andere vervangen. Dat gaat gewoon nooit. En toegegeven, baasjes nemen toch gewoon weer een nieuwe. Zo ook de schrijfster van het boek. Ja, ik heb zelf ook een nieuwe. Het heeft 13 maanden geduurd voordat ik een nieuwe heb genomen. En het heeft me ook echt geholpen, moet ik zeggen. Maar er heeft wel lang tussen gezeten omdat ik gewoon echt wilde rouwen om Bubbles. En die tijd ook echt nodig heb gehad. En nu ben ik heel gelukkig met Dizzy. Maar ik denk nog elke dag aan Bubbles. Ik mis haar ook nog steeds, ondanks dat ik heel gek ben op mijn nieuwe hond. Maar dat kan ook samengaan. En dat is iets wat ook veel mensen die van dieren houden weten.